stilte. Iedereen lijkt op ons te letten. Ik voel de blikken prikken in mijn rug. Ik ben iemand in dit verdomde gat. De mensen komen naar me toe. Altijd, overal. In de supermarkt, hier in ons vaste restaurant, op de sportschool, in het bos wanneer ik de labradors uitlaat. Zelfs op vakantie in Toscane of Verbier. Of er iets te doen is aan die fronsrimpel, de hangende borsten, de buik die is uitgelubberd na de bevalling, de kin die zich elk jaar verder terugtrekt, de oren die haaks op het hoofd staan, de neus-mondgroef die hen doet denken aan het afgetopte gezicht van hun moeder, de sporen van verdriet na een echtscheiding. Of ik de sprankeling van jeugd en geluk weer terug in hun ogen kan toveren. En ik kan het, al zal ik daar in het bos, de supermarkt of op de pistes van Verbier nooit te diep op ingaan. Vanaf vandaag kan ik hen mijn kaartje geven. Het is een thriller. Het gaat over Mathilde. Mathilde is plastisch chirurg. Ze zit midden in een grote verbouwing die heel erg uit de hand loopt. Het loopt op alle terreinen uit de hand, financieel, in tijd. En zij moet eigenlijk een beetje in haar eentje de hele boel redderen. En ze maakt verkeerde keuzes om dat te doen, om eruit te komen. Hoe kom je bij zo'n onderwerp? De titel is al geboren toen ik zelf in een hele grote verbouwing zat. En dat is 4 jaar geleden. Die ook nogal uit de hand liep. Ik had zoiets van, er moet een keer een thriller komen over een verbouwing. Want het is, op het moment dat je zelf in een verbouwing zit, hoor je ook alle verhalen van andere mensen, wat er allemaal gebeurt. En we kregen de meeste, we hebben ook een keer een inval gehad, dat ze zochten naar illegale Polen. Had iemand getipt dat wij daar dan mee aan het werk waren, terwijl dat helemaal niet zo was. Maar al die dingetjes leidden bij mij toe dat ik dacht, het volgende boek wordt getiteld De Verbouwing.